Hoi iedereen, ik ben even op een andere manier weer live gegaan. Omdat een of andere manier lukt het me toch weer niet om via wat ik heb aangemaakt live te gaan. Ja, maakt niet uit, ik heb het allemaal geprobeerd. Het lukte de vorige keer allemaal wel goed. En nu niet. Nou ja, oké, maakt niet uit. We gaan beginnen over engelen. Daar wil ik het over hebben. En of jullie wel eens te maken hebben gehad met engelen. En met boodschappen van engelen. Dat zou ik heel graag willen weten. Ik zal zelf ook mee beginnen. Ik heb zelf best wel eens vaak boodschappen gehad van engelen. Ik zie dus wel dat als de mensen binnenkomen, maar ik zie alleen niet wie het zijn. Dus ik zie alleen maar hoeveel personen het er zijn. Ik kan het wel zien als jullie zeg maar een comment geven. Dan kan ik het wel zien. Het onderwerp is engelen. En het onderwerp is ook boodschappen van engelen. En of jullie die wel eens gezien hebben. Ja of nee. Ja, zelf, zoals ik al zei, heb ik dat best wel vaak gezien. Ik geloofde er nooit zo in, vroeger moet ik zeggen. En pas sinds een jaar of 10 denk ik van, oh, oké, het bestaat wel. Of het is wel zo. En eigenlijk is dat begonnen bij mij met dubbele getallen. En dat was echt ineens dat ik dat ineens... ik zie dat Mandy. Hi Mandy, hoi, leuk dat je er weer bij bent. Leuk om jou te zien. En ja, mijn vraag aan jou is natuurlijk ook van... Heb jij wel eens dubbele getallen gezien? En wanneer is dat? Wanneer maak je dat wel eens mee? En is dat vaak of is dat minder vaak? Dat zou ik wel graag willen weten. Ik had op een gegeven moment heel lang... Ik zal even... Want hier staat dus in meerdere dingen, zeg maar. Maar hier staat dus ook in... Even kijken. Wat de dubbele tallen betekenen. Nou moet ik wel zeggen uit mijn hoofd dat ik als ik zeg maar, zie heel vaak getal 1 of dubbel, zeg maar 11.11, heel vaak met de tijd dat ik daarin dubbele getallen zie. Of de 2 zie ik ook heel vaak. En dan weet ik gewoon, ja, de engelen zijn bij me. Ze hebben de boodschap gehoord die ik graag wil, want ja, daar gaat het ook vaak om, dat je een boodschap hebt die je graag, dat je denkt van, dat zou ik wel graag willen. En dat je dat dan vraagt, hè, dat je dat dan in het universum zet, om het zo eens te zeggen. En dan ga je aan de slag. Of gaan zij aan de slag met jou, hebben ze jou gehoord. En dan weet je vaak door de dubbele getallen. Even kijken hoor. Siegen zie ik hier. Meerdere keren in een dag zie ik dat. Ja, dat is top. Ik heb het zelf ook. Dat ik het meerdere keren in een dag zie. En ik moet zeggen, de laatste jaar zie ik het ook inderdaad meerdere keren per dag. En heb ik aan jou de vraag, Vieging, welke getallen zijn dat? En is dat ook met de tijd? Of heb jij het juist dat je het om je heen ziet? Hè? Dus niet met de tijd, maar wel met andere dingen, getallen. En Mandy zegt, ja, ik heb wel eens dubbele getallen, 1111, zie je? Of 2222, juist. Of 2323 kom ik vaak tegen. Nou, ik ga in ieder geval voor je spieken. Wat voor mij, dit is voor mij meer van, nou, de engelen hebben jou gehoord. Hè? De engelen hebben jullie gehoord. Ik ben ook benieuwd naar Vieging, wat zij, wat voor getallen, even kijken. Echt met de tijd, maar elke keer een ander getal. Oké, dat is wel interessant, ja. Want ik kan wel tenminste wat het hier wordt aangegeven. Ik zal eerst op 1111 kijken. Nou, getal 1, dat gaat over een nieuw begin. Initiatief nemen, geloven in jezelf. Dus dan zegt hij, nou, weten dat je in jezelf gelooft. En een leiderschaprol accepteren. Dus ze zeggen eigenlijk van, sta voor jezelf en doe het en je kunt het. En dat zeggen ze. En 2222, ik ga zo even de 2 opnoemen. Het vaak opduiken van de 2 brengt genezing op gebied van relaties. Hey, dat is wel een goeie. En maakt het je mogelijk te worden geholpen door anderen, vooral in relaties. Dus het gaat om relaties, zakelijk kan ook, hè, dus op het gebied van werk. Of op het gebied van, ja, persoonlijk vlak. Dat eigenlijk, dus daar staat het vaak voor. En dan kan je dus inderdaad die 2, wat ik net heb opgenoemd, kan je dan ook weer met een 3 combineren. Ja,
Jij bent meestal op de klok. Ik moet zeggen het is heel raar met die dubbele getallen. Ik wil graag van Mandy weten of ze dat ook heeft. Voor mij heb ik het zo dat is heel raar. Ik word gewoon getrokken naar de tijd. Dus ik word gewoon getrokken naar, bijvoorbeeld hier in de keuken, weer 2 keukenklokken eigenlijk. En dan word ik gewoon getrokken naar, en dan, niet dat ik van plan was om te kijken hoe laat het is, maar dan kijk ik en dan is het gewoon weer een dubbel getal. En dan denk ik, oké, dus het is niet zo van dat je ook hoopt op een dubbel getal. Je kijkt, oh nee, het is geen dubbel getal. Het wordt echt naar getrokken eigenlijk. Ja, oh, dat is mooi. Zie je? En als het nou met de dubbele getallen, als er nou bijvoorbeeld een 0 in zit, bijvoorbeeld 2020 of 1010, dan is het dus een extra versterking van het getal wat daarvoor zit. Hè? Dus bijvoorbeeld, ik zeg maar wat, je loopt ergens of je ziet ergens 50, zeg maar wat. Nou, dan moet je kijken naar de 5, wat dat betekent. En dan die 0, 2 vijven in dit geval, dus extra een 5 in feite. Maar ook nog eens 2 keer de 0, waardoor het extra sterk wordt. Dat betekent die 0 heel erg vaak. Even Vigin. Ik ben heel benieuwd, is er dan toch een getal waar je dan zeg maar ietsje vaker voorkomt dan andere? Hoeft niet hoor, maar ik kan voor jou natuurlijk ook even kijken in dit wat het betekent. En ik zal nog even kijken voor Mandy naar de 3. Want de 2 en de 3 kan je natuurlijk ook heel goed met elkaar combineren. Nou, het vaak opduiken van de 3 geeft een tijd om te leren, te schrijven, les te geven of nieuwe ideeën te ontwikkelen. Dat is het dus eigenlijk. Dat betekent de 3. Ik zal het ook nog wel even hieronder zetten. Wat die een beetje beknopt, wat het allemaal betekent, al die, zeg maar. Dus op zich wel leuk om te weten en om te hebben. En ik heb zelf, als het getal 5 naar voren komt bij mij, dan dus bijvoorbeeld 555 of 5 over 5 als tijd. Dan weet ik dat er echt iets zit aan te komen of dat gaat heel snel. Dat is echt binnen een paar uur of binnen een dag. Dat gaat zo snel. Er zijn er 3 bij mij, dan betekent het voor mij dat er vrouwelijke engelen aanwezig zijn. Die mij ook gehoord hebben, zeg maar. Dus de vrouwelijke energie is dan aan de slag. Even kijken hoor. Ja, dat klopt. Er lijkt het wel op dat je dan toch op het moment net naar de klok wordt getrokken. Ja, dat is toch bizar? Je kan erin geloven, je kan er niet in geloven. Maar je wordt gewoon echt op dat moment gewoon naar die klok getrokken. Ja, dat is precies. Dat heb ik ook. Ja. En ook als ik op WhatsApp een berichtje stuur of ontvang, ja. Als je inderdaad op WhatsApp een berichtje verstuurt of ontvangt, of via de mail of wat dan ook, dan zie je bijvoorbeeld 444. Of je gaat bijvoorbeeld, ik zeg wat, Jumbo hebben wij hier, of de Albert Heijn. En je gaat daarheen en dan op je bon staat als eindbedrag bijvoorbeeld 44,44 of zo. Dat is ook geen toeval, hè. Dan moet je ook even in de gaten houden van, hé, dat betekent iets. Dus dat zijn echt gewoon getallen en dan komt er gewoon 4 keer 4 nog eens voor. Dus dat is een extra bevestiging in die 4 eigenlijk. Oké, geen specifiek getal. Wel heb ik 23, 23, 23 al. Oh, gaaf. De seconde. Ja. Oké, ja, ik heb hier geen seconde. Ja, dan is het helemaal echt. 000. Ja, dan is het echt 000. 0000. Dan is er voor mij duidelijk echt aan de hand dat het zich aan het manifesteren is. Wat jij hebt gevraagd is het zich aan het manifesteren. Het kan zijn dat je het nog niet ziet, maar het is echt wel, het is als een soort, je hebt iets geplant, een kiempje of zo, een zaadje, en dat gaat dan, en dat is haalt net niet het is net niet aan het openbarsten eigenlijk. En dat is die 0000 voor mij. Zo ontzettend krachtig. En dan ben ik ook benieuwd of jullie kassabon, ja. Ja, klopt. En ik ben ook wel benieuwd naar jullie, wat jullie dan vragen, of hebben gevraagd. Of dat jullie überhaupt iets vragen aan de engelen. Of aan jullie gidsen van wat je wil. Want je weet, hè,
Manifesteren is dat. Dat is natuurlijk wel weer een ander onderwerp. Maar in feite heeft het er ook mee te maken. En dat manifesteren betekent echt in je kracht staan. Maar bedenken wat je graag wil. Vanuit je hart. Dus het vanuit je hart komt. Zonder angst. Ook zonder te denken het gaat niet door. Gewoon denken het gaat gewoon door. Dat laat je los. En dan denk je ook van nou het komt gewoon in orde. Ik vertrouw erop dat het gaat gebeuren. Het is een heel proces hoor. Het is niet zomaar een dingetje. Het is echt wel een heel proces. Even kijken. Manny zegt, ik heb achter de kassa gezeten en toen kwam ik ook vaak 666 tegen. Meteen moet je kijken. Oh, dat is bijzonder. Was het in een bepaalde periode? Hè? Je zegt, ik heb achter de kassa gezeten. Een bepaalde periode, maar ook een bepaalde periode dat je misschien dacht van... Oké, wat wil ik? Ik heb gewoon zin om wat anders te gaan doen. Of ik, nou ja, daar ben ik al heel benieuwd naar. En dan ga ik voor jou natuurlijk ook even kijken wat 666. En dan, omdat je het ook hartstikke vaak hebt. Hè? Het is niet zomaar even iets. Nee, je zegt, ik heb het heel vaak. Een teken van materiële overvloed. Dus de 6 is een teken van materiële overvloed. En herstel van welvaart, liefde en romantiek. Nou, ben ik wel heel benieuwd of dat, of dat klopt, hè. Ik ben ook wel heel benieuwd of dat klopt, hè. Want het is natuurlijk zo, dit wordt natuurlijk gezegd door mensen die het waarschijnlijk gewoon vaak hebben. Of door hebben gekregen van hun gidsen. Dus vaak zo. Alleen, is het dan ook zo voor jou? Ja, je mag best wel een kritisch zijn in het denken van... Ja, komt het voor mij ook zo uit natuurlijk. Ik heb, wat ik dus met die 555 heb, dat is bij mij gewoon, dan weet ik al van, oké. Ik had vanochtend had ik 6 over 6, dus 606, maar ook een ander getal, 600. Nou, dan weet ik ook al van, ik moet ook naar die 6. Ja, dat is dus die materiële welvaart, wat ik net las. Ja, dat is natuurlijk hartstikke mooi. En het feit van ook relaties en dus op zich liefde en romantiek en welvaart. Ja, het is dus één of het ander. Het kan ook allemaal zijn of gewoon één van die dingen. Even kijken wat jullie nog zeggen. Ik zit nu meer met relatie of het goed komt, maar dan denk ik inderdaad het komt goed, laat het los en dan zie ik weer dubbele getallen. Kijk, dat is mooi. En zeker, weet je wat het is, Vigen? Ik weet niet of jij natuurlijk echt een lijntje hebt met je engelen of dat je een lijntje hebt met je gidsen. Weet natuurlijk altijd dat je een aantal engelen om je heen hebt. Maar ook een aantal engelen altijd kan oproepen, die dan meteen er zijn. En je gidsen zijn natuurlijk ook altijd. Dus je kan altijd, zeg maar als je problemen hebt of dat je er even raad wil of dat je denkt ik wil even tegenaan lullen. Ze horen je toch altijd. Ik heb een boekje. Ik weet niet hoe erg jullie engelen gesteld zijn. Kijk, ik heb een boekje. EHBO, engelenhulp bij ongemakken. Pak de helpende hand van de aartsengelen. Ik heb zelf wel contact met mijn aartsengelen. Ik heb een aantal engelen om me heen. En ik heb het even als spiekbriefje gedaan. Maar ik heb dus, een Metatron heb ik om me heen. Ik weet niet of jullie die kennen. Ik heb, even kijken, Sandalfon heb ik om me heen. Ik heb aartsengel Michael. En ik heb, Orion. Ik had nooit van Orion gehoord. En mijn gidsen die zeiden in mijn hoofd van, ik ben mezelf karmisch aan het helen, laat ik het zo zeggen. Ik heb dat zelf nog nooit gedaan bij anderen, maar ook nog nooit bij mezelf. Maar ik ben mezelf sinds een tijdje, een paar maanden, karmisch aan het helen. En dan worden wel eens een aantal engelen bijgeroepen. En die mij, aartsengelen, die mij aan het helen slaan. En toen zeiden ze, we gaan nu Orion erbij halen. En ik, Orion. Soort van het melkwegstelsel, wat is dat dan? En ja, dat bleek dus. Ik heb het opgezocht op internet, want dan denk ik, ik kan wel zoveel zeggen. Hè? Ik bedoel, misschien heb ik het niet goed gehoord. Nou, het was dus wel Orion en hij bestaat. En die is ook om mij heen. En Raphaël. Die zijn om mij heen. En die staat, Orion staat er niet in, maar de rest staat hier wel in. Het kan zijn dat jullie ook een engel om je heen hebben. Dan hoor ik dat graag. Ik kan daar wel een stukje uit voorlezen. Het is van Maaike Kerstens. En het is echt leuk hoor. Het is echt beschreven met wat voor licht, wat voor lichtstralen ze uit.
Waar zijn ze specifiek voor? Want elke engel staat specifiek voor een ding waar je mee zit. Dat is mooi. Dus dan kan je ook daar hulp aan vragen. Oké. Manny zegt, ik durf het even niet te zeggen. Ik ben sinds kort gestopt met werk, dus kom ik niet meer zo vaak tegen. Ik heb wel veel aan relatie gewerkt. We hebben wat ups en downs gehad. Ook voor je relatie geldt dat je inderdaad kan vragen aan de engelen van... Hey, wat zou je kunnen doen? Of wat zouden we beiden kunnen doen? Om daar weer, zeg maar, iets van te maken. Of niet meer die leeg te voelen of zo die we hebben. En om weer een frisse start te kunnen maken. Zoals we in het begin verliefd op elkaar waren. Dat we dat weer kunnen ontdekken eigenlijk. En dat zou je ook gewoon als vraag kunnen stellen, absoluut hoor. Vegan zegt, ja, ik sta er ook voor open. Ik weet dat mijn opa mijn beschermengel is. Oh, dat is zo lief. Ook ik heb knipperende orb gezien maar gaaf. Ik heb ook orbs gezien. Maar ik wil van jou heel graag weten, Vegan, wat voor kleur had het? Had het een kleur? Hoe groot was het? Hoe zag het eruit? Ik krijg ook kippenvel. Echt super. Ik vind het echt zo mooi. En ik heb best wel veel klanten. En ook wel over het mediumschap. Ik moet zeggen, ik heb op Mediumchat niet staan dat ik medium ben. Maar vaak popt het gewoon op. Hè? Dan voel ik het gewoon. En dan, we hebben het over een andere vraag. Maar dan popt het op. En dan kijk ik dingen door. Maar dit is zo mooi wat jij zegt. Ik heb het ook opgenomen. Een witte felle kleur. Super. Oh, ik ben zo benieuwd. Het was duidelijk groot. Mijn vriendin was erbij. Vond je het, schrok je niet toen je het zag? Ik heb het namelijk zelf gezien op de bank. 3 orbs naast elkaar. En ik moet eerlijk zeggen, ik had mijn bril niet op. Ik heb -10. Ik heb echt hele slechte ogen. En lenzen niet in natuurlijk. Geen bril op. En op een gegeven moment, ik zag het gewoon, haarscherp. Ik dacht eerst dat het de lichten van de auto waren, van die kwamen. Het was nog ons oude huis. En toen bleek het dus eigenlijk, dat was het niet. Het waren gewoon 3 orbs. En toen ben ik wel in gaan voelen van of het oké was. Maar het was hartstikke goed. Maar ze zaten gewoon met elkaar een beetje zo te keuvelen. Een beetje zo blablabla, gezellig, weet je wel. Maar ik schrok en ik durfde gewoon 3 maanden niet meer de keuken in. Want dat werd echt een chicken shit. Want het was gewoon allemaal, was hartstikke oké hoor. Maar orbs zijn zo geweldig. Ik kan ook wel een keer een ding over orbs gaan doen. Ik weet er niet heel veel vanaf, moet ik zeggen. Maar ik gebruik ze wel. Gebruik jij ze? Daar ben ik heel benieuwd naar. Vegan zegt, ik had een hele grote glimlach op mijn gezicht. Ja, het is echt heel mooi. Dus ik ben heel benieuwd. Gebruik jij ze om je te helen ook? Want je ziet ze ook vaak op foto's staan. Hè? Dan zeggen mensen, ja, maar het is een stofje. Maar dat hoeft niet, want als het stofje is vaak aan de voorkant, maar de orb kan ook aan de achterkant staan. Hè? Dus vaak zie je wel het verschil tussen een stofje en een orb. Ja, je hebt dus verschillende orbs. Ik heb ze zelf met de Mahatma Healing cursus heb ik ze ontvangen, sowieso. Dus sowieso heb ik orb altijd bij me. En ik kan die dus splitsen en ik kan hem dus ik kan dus daarmee mijn aura's reinigen en chakras. Ik ben heel benieuwd of jij dat ook kan. Dat dus, eigenlijk zou je gewoon, ik heb ze natuurlijk toen gewoon gekregen via de cursus. Met Mahatma Healing heet dat, die cursus. Dat zou je kunnen kijken. Ik weet niet of je dat aanspreekt, het is een soort van reiki. Maar dan zonder de reiki-initiaties, die heb ik ook allemaal weg moeten doen. Dus dat is wel een dingetje. Maar je zou ook gewoon kunnen kijken op internet van, in feite is het een orb. Ik kan ook vragen aan de engelen of ze je orb willen toesturen. En dan visualiseer je gewoon die orb. En dat die, bijvoorbeeld wit. Ik gebruik altijd wit. Ik zeg orb, vul je met wit mooi licht. En dan ga ik die orb, stop ik eigenlijk in mijn lichaam. Dat visualiseer ik. En dan dat die alle chakras en alle aura's gewoon rondgaat.
En dat kan ik gewoon daarna gaan slapen hoor. Zij doen er best wel. Het gaat allemaal oké. En als het dan dat allemaal is gedaan, dan zeg ik dat die gedupliceerde orb, want ik heb hem gedupliceerd, die mag dan gewoon verdwijnen. En dan blijf ik de eigenlijke orb altijd behouden. Even kijken. Mandy zegt, ik heb zelf op het filmpje, zie ik ook orbs. Ook witte kleur bij het uitpakken met cadeautjes, met feestdagen of verjaardagen bij mijn dochters. Ja. Oh, wat super zeg. Ik denk dat het haar opa en oma zijn, mijn schoonouders. Op de een of andere manier krijg ik ook te horen een neef van jou. Die bij haar is, of bij jou. Maar het voelt wel heel goed aan. Het voelt ook heel als een soort oud. Het voelt heel oud aan. Heel wijze zielen of oudere zielen eigenlijk. Dat wil ik eigenlijk zeggen. Het voelt ook heel warm aan, weet je wel? Ja, is huidelijk verschil tussen stof en orb en heb echt heel veel op de foto's. Ja, nou ja, dan zijn ze al hartstikke bij je. Dan zou je eigenlijk alleen aan de engel kunnen vragen van die orbs die al bij mij zijn. Maar ja, hoef je eigenlijk ook niet te vragen. Want als je gewoon zegt, alles in het witte licht, hè, voordat je gaat beginnen met jezelf healen, zeg je altijd van, ik wil een wit licht zien. Alles in het witte licht, zodat alles ook blijft. En zeker met blokkades verwijderen, dat je echt zegt van dat er niks naar binnen kan, wat er niet hoort. Hè. Gewoon wit licht, alles afgeschermd. En dan kan je jezelf gaan healen met zo'n orb. En dan kan je het ook elke kleur geven die je wilt. Dat is het mooie. Ik heb tijdens filmen ook liggen twijfelen, maar het viel op. Het waren er 2. Er kwam beweging, je zag dat het geen stof was. Ja, en wat ook kan, als je het uitvergroot. Ik heb een keer een foto gezien van mijn schoonzus. Zeg ik dat goed? Mijn schoondochter eigenlijk. Schoondochter. En dat was een orb en daar zag je dus een gezicht in. Dus het is orbs worden meestal gebruikt als mensen overleden zijn die zich niet helemaal willen manifesteren als, zeg maar, met het hele lichaam. Want het kost natuurlijk best wel veel energie om zich te manifesteren aan iemand anders, dat het hele lichaam gebruikt moet worden. En die laten zich ook wel eens gewoon zien als orb. Hè? Gewoon als orb, want het kost minder energie. Maar het kan wel zijn dat je dan bijvoorbeeld een gezicht in die orb ziet. Of iets, of een paar gezichten zelfs in die orb kan zien, weet je. En dat maakt het ook mooi. Ja, ik krijg met jou echt een neef in gedachten. Maar het is in ieder geval iets met familie, absoluut. Ja, even kijken, want orbs. Dus orbs, hè, maar er zijn ook boekjes van, maar voor mij is het ook wel te zien op YouTube. Maar je kan jezelf echt helen met orbs. Het is echt een krachtig iets. Want kijk, die doet natuurlijk altijd wel met rijkje en zo, maar dan kunnen ze nog eens extra dus natuurlijk, kijk, die chakras is op zich wel makkelijk. Alleen aan de achterkant is het best wel moeilijk om daarbij te komen. Maar die aura's, de bevestiging zit natuurlijk helemaal hier 1,5 meter. En het is soms best wel lastig. En als je dan tegen die orb zegt, wil jij even mijn 7e chakra of aura-blok schoonmaken? Ja, dan is dat makkelijker. Even kijken, orbs, hadden we het over. We hadden het over engelen. Hebben jullie wel eens dat je denkt, hebben jullie wel eens dat er een engel bij jullie is? Weet je een naam? Heb je contact met je gidsen? Of weet je iemand in je buurt of vrienden of zo die contact hebben met hun gidsen? Is dat het? Zou leuk zijn. En, want ik kan daar op zich wel, laat ik zo zeggen, dit boekje heb ik dus veel aan gehad, maar mocht je zelf gewoon een probleem hebben of iets, dan kan je in feite ook, er staan best wel veel aartsengelen in. Dan kan je daar best wel raad aan vragen. Ik heb wel een heel ding, maar ik moet zeggen, ik heb daar niet zoveel ervaring mee in al die rangen en standen. Nou ja, de engelengradaties, om het zo maar te zeggen. Ik heb het wel even opgeschreven.
Beschermengelen, dat is heel mooi, ja. Ja, beschermengelen, die heb je ook. Die zijn heel vegan. Jij hebt er veel. Ik krijg er door een stuk of 5. Je hebt er echt heel veel. Oh, wacht eens even. Ik heb wel eens contact met neven echt gehad. Of wel heb ik een miskraam ooit gehad. Ach, dat is heel vervelend. Ja. Ik krijg door achterneef. Oké. Nee, daar zou ik echt op moeten intunen. Maar met Mandy ik heb de mensen of de entiteiten die om je heen zijn, voelt echt super, super goed. Dat is heel fijn. Ja, je hebt er heel veel. En je hebt ook wel een stuk of 3 aartsengelen, maar ook nog wel gewone engelen. Ik zal de rijtjes opnoemen. Ik moet zeggen, ik wist het niet, maar het is op zich wel leuk, weet je wel. Nou, engelen gradaties van hoog naar laag. Serafijnen, als ik het goed uitspreek. Cherubijnen, tronen, heerschappijen, krachten, machten, vorsten, aartsengelen en gewone engelen. Nou, ik heb eigenlijk alleen maar contact met aartsengelen en gewone engelen. Eigenlijk meer met aartsengelen. Hebben jullie ook wel eens, Mandy, omdat jij zegt dat je een miskraam, ik hoop dat ik daarop door mag gaan. Heb jij ook wel eens gehad dat toen dat gebeurd was, want ik voel wel dat het liefdevol weer naar boven is gebracht, hè? En is er toen wel ook van die dubbele getallen gekomen? Of een vlindertje? Of iets, of een veertje? En wat voor soort veertje? Want mijn moeder is 2011 alweer, maar is overleden. En toen kwam er een vlinder in november in huis. Nou, ik heb nooit een vlinder in november in huis gezien. En ik wist gewoon niet dat het mijn moeder in persoon is, want dat is gewoon niet zo. Maar ik weet wel dat de vlinder gestuurd, dat mijn moeder daar wel bij is, of ook bij was toen ik het zag, weet je. En op de rouwkaart stond ook een vlinder. Het was wel een ander soort, maar het was ook een vlinder. En mijn moeder had wel iets met vlinders, dus ja. Ik vraag me af, Manny, weet jij toen nog of er iets van, of je dat misschien niet bewust van geweest, maar dat jij misschien iets van een veertje zag op dat moment, of een dubbel getal. Want ik voel wel dat het gewoon liefdevol weer, weet je, het is gewoon liefdevol weer naar boven gebracht. Maar Mandy, je hebt gewoon echt hele fijne entiteiten om je heen. En vegan is volgens mij een hele oude ziel. En krachtig. En die heeft enorm veel beschermengelen. En aartsengelen. En orbs. En de hele mikmak. Ja, ik denk dat jij dat inderdaad niet goed beseft hebt. En dat is natuurlijk logisch in die tijd. Maar ja, nou dan is dat echt een boodschap van je vader geweest. Met die duif. Wat een mooi verhaal. Vegan zegt, ik heb dat met mijn vader gehad. Mijn vader had duiven en er vloog een vermoeide duif binnen mijn huis via het raam. Oh, heb voer en eten en drinken gegeven en daarna naar huis. Oh, wat schattig. Het is zo lief. Mijn vriendin en ik, hadden een keer op het strand, kwam er een duif naast ons zitten. Een tamme met zo'n dat die van iemand was, zeg maar, met zo'n, hoe heet dat, om zijn poot, met zo'n dingetje om zijn poot. En die is gewoon, die hebben we water gegeven en zo, weet je wel. En die was niet weg te slaan. En die heeft 2 uur daar gezeten. En op een gegeven moment gingen wij weg, want het was tijd 4:30 of zo naar huis te gaan. En die duif, die was er nog, weet je wel. Wij dachten duif. Zo schattig. Ja. Een ring. Ja, juist. Overgang, hè. Een ring om zijn poot. Ja, die was gewoon super mak. En dan keek hij zo, en dan ging hij weer een beetje scharrelen zo. En dan ging hij weer zo kijken. En dan ging hij weer. Ja, het was echt geweldig. Maar dat verhaal van jou is super.
En jouw vader die komt best wel eens kijken naar jou. Niet meer zo vaak als eerst. Heb je een beetje losgelaten. Want hij denkt dat je kan het nu allemaal zelf wel. Hij was volgens mij heel beschermend naar jou toe. Maar hij heeft nou zoiets, jij kan het allemaal wel. Dat lukt je allemaal wel. En even kijken, want ik heb een heel ding met veertjes. Alleen, ja, weet je, witte veren, roze veren, rode veren, paars, geel, groen, bla bla bla. Ik moet zeggen, ik beperk me eigenlijk. Ik kan het wel ook gewoon even hieronder zetten hoor. Het is een heel verhaal. Maar ik heb zelf altijd heel veel met witte veren. En als ik een wit veertje zie, hoe klein ook, dan ja, is voor mij echt een teken dat de engelen in de buurt zijn. En dat ze me hebben gehoord. En dat het allemaal in gang is gezet. En dan het manifesteren, want dat doe ik gewoon best wel vaak, manifesteren. En dan is het echt in gang gezet. En echt, ik zie het gewoon, hè. Elk klein veertje dingetje, ik zie het gewoon. Oké. Ja. Ja, ik krijg een beetje tranen van in mijn ogen. Het is super. Ik vind het, ja, na het leven. En heeft inderdaad losgelaten omdat ik achter ben gekomen wat ik moest weten over hem. Ja. Maar hij heeft je eerder heel lang gevolgd. En hij heeft nu zo van dat je het zonder hem kan of zo, weet je. Hij komt wel nog hoor. Hij heeft je niet losgelaten. Maar hij was heel bezorgd op de een of andere manier. Echt heel bezorgd. En hij is verder gegaan. Ach, meisje, oh, dat is heftig. Ja. Tevens via droom, dat moest achteraan na zijn dood. En dat heb ik al gedaan. En ik kwam erachter dat hij vermoord is en door wie. Ja, dat zijn hele heftige dingen. Nou, jouw vader is heel sterk in zijn... Ik voel hem nu ook even achter me. Hij is heel sterk in zijn zijn. Gewoon in zijn wie hij is. En nog steeds. Hij is gewoon nog steeds dezelfde als die was. En hij komt nou even een kijkje nemen van wat is dit allemaal, weet je wel. Wat is dit allemaal? Nou ja, weet je. Maar hij is gewoon heel sterk ook in zijn lijntjes, in zijn dingen kunnen vertellen en zo. En jij ook met hem. Maar ja, wat ik al zei, je hebt een hele oude ziel. Dus ja, weet je, dan kan het allemaal. Ja, hij komt nog, absoluut. Ja, jullie sterk. Heel sterk band. Kippenvel. Oeh, ik kan het niet zien, maar ik heb echt kippenvel. Echt een heel mooi verhaal. Ja. Oh, het is echt ontroerend. Oké, even. Ja. Mooi, heel mooi. Die band en zo. Ach, dat is 2,5 jaar. Ja, dat is echt. Ja, je bent wel wat ouder hè nu. Ja. Ja. Ik vind het echt heel mooi dat dit allemaal is door me gekomen. En jouw vader was ook vegan. Jouw vader was ook wel een, ik weet niet of ik het goed uitspreek, vegan, is dat goed uitgesproken? Jouw vader was ook wel heel, heel erg van alles wat ik wil vertellen gaat gewoon dat jij dat gaat weten. Het heeft best wel veel tijd gekost, best wel veel energie gekost, maar hij wilde per se alles wat hij jou wilde vertellen, moest dat jij dat te weten kwam. En dat is ook gebeurd. Tot in het, weet je, gelukkig. Dit is een hele mooie naam hoor. Ja, oké. Nou, ja, jouw vader is gewoon heel sterk en die is absoluut ook gewoon bij je. Nog steeds. Maar hij heeft je wel losgelaten omdat hij denkt, mijn kleine meid is een grote meid geworden. Dat is eigenlijk een dingetje. Ja, nou klopt.
fijn, ja. Je vader heeft voor mij niet zoveel van die engelenveertjes en dingetjes. Had hij niet zoveel mee, geloof ik. Maar jullie hadden het lijntje toch wel, dus dat klopte toch allemaal. Ja. Jouw moeder leeft nog of niet? Nee, hè? Geen veertjes. Dus heel niet van. Ik krijg iets van, oké, want hij zegt ook iets van, je moeder, hij heeft wel contact met haar op de een of andere manier. Maar ik hoor dat ik daar niet over mag praten. Dus dat is iets van, maar in ieder geval, het is oké, zeg maar, nu. Tussen hun, het is gewoon oké, weet je. Ja, dat zijn heftige dingen, meis. Maar weet dat ze bij je zijn. Je vader heeft waarschijnlijk wel een sterker lijntje met jou dan je moeder. Maar weet dat ze bij je zijn. En je vader die kan zoveel kanalen openen. Die is zo sterk. Die kan het allemaal aan anderen daarboven ook vertellen en doorgeven. En, ja, mooi. Even kijken. Mijn vraag is aan jullie. Ja, het heeft een tijdje geduurd met je moeder. Ik zal er niet te veel... Ja, bedoel, het is toch openbaar, hè, hier. Maar het is nu goed. Ja. Het heeft een tijd geduurd, maar het is nu goed. Ja, ja. Ze zal ook nog wel een keer contact met je opnemen. Maar dat kost haar wel heel veel energie, zegt ze. Of krijg ik door niet... Ik hoor haar... Ze is niet zelf hier, maar krijg ik wel door. Maar ze gaat wel contact met je opnemen. Maar het kan zijn dat het misschien nog wel 2 of 3 jaar duurt. Omdat je namelijk energie moet opbouwen daar. En de een kan sneller dan de ander. Maar zij heeft gewoon heel veel shit moeten... is er heel veel shit gegaan daar. En het heeft ze allemaal achter zich gelaten. En nu is ze gewoon rust. Dus voor haar echt al heel wat. En nu is ze gewoon rust. En nu is het van... gewoon oké en goed. En nou gaat ze ook denken, hé, wat wil ik? En hoe ga ik het doen? Dus dat contact komt er, maar het kan wel zijn dat het nog een paar jaartjes gaat duren. Ja. Nou, ik ben benieuwd, dames, of jullie ook wel eens veertjes hebben gezien. En ja, ik heb dan witte veertjes, wat voor mij betekent dat de engelen bij me zijn. En zwarte veertjes, dat is voor mij altijd echt extra leuk. Want dan denk ik, de manifestatie is heel dichtbij voor mij. Dan denk ik, oh yes, dan is het eigenlijk al dat het, zeg maar, als kiempje al gaat uitbarsten, zeg maar. De zwarte vis betekent bij mij echt actie in de tent. Een witte vis is van, nou, we zijn ermee bezig, we denken aan je, het wordt gemanifesteerd. Ja, ik vond het heel fijn om het door te mogen geven aan je vegan. Ja, Mandy, dan manifesteren jullie? Dat is mijn volgende vraag. En bij vegan krijg ik heel erg de kleur geel en rood door. Dat kan met je moeder te maken hebben. Maar... Oh, wie? Mandy, vertel. Ik denk trouwens ook wie je bedoelt met neefje. Ik ben zo benieuwd. Vegan zegt, ik heb zelf vogels, dus let eigenlijk niet op veertjes. Oké, nee, dat dacht ik dan. Maar ook geel. Denk er maar over na. Ik kreeg dus geel door, een kleur geel, en toen had ik rood. Ik denk, oké, dat is niet zomaar. Ik was zo benieuwd, hè. Ja, kijk, hier staat nog, nou ja, goed, allerlei soorten bruine veren. Je denkt, ja, wanneer kom je die dan tegen, weet je wel? Ik bedoel, grijze veren, blauwe veren. Wanneer kom je gewoon van blauwe veren tegen? Ben ik nou gek of groene veren, gele veren, kanarie? Ja, ik kom alleen maar, als ik eerlijk ben, witte veren tegen. En ik heb één keer een roze veertje, maar dat was eigenlijk een nep roze veertje.
Ja, het zou dan symbool staan voor onvoorwaardelijke liefde, die de engelen voor je hebben. En een herinnering dat je altijd in kunt tunen op de universele liefde. Maar het was een neprolsveertje. Bij mijn huis. Wat bedoel je? Ik heb alle kleuren vogels. Oh! Nou, dan ga ik het voor jou. Ga ik het eronder zetten. Gele, blauwe. Oké, ik ga zeggen blauwe. Rust, vrede, bewustzijn, een herinnering om te luisteren. En wat zei je nog meer? Rood, geel, grijs en blauw. Rood. Rood. Staat rood erin? Ja. Vitaliteit, stabiliteit, kracht, levenskracht, passie en moed. Dat zijn de rode. De grijze veren zijn innerlijke vrede bewaren. Grijs is neutraal. Wellicht is het antwoord op een gestelde vraag niet ja, nee of zwart of wit, maar ligt het antwoord genuanceerd. En je had blauw, rood, wit, blauw. Oh ja, dat heb ik al genoemd. Blauw, geel, rood, geel. Een herinnering om in het hier en nu te zijn, alertheid, focus op je hart te wensen. Dat is een mooie geel. Even kijken, Mandy. Ik heb een hele periode nachtmerries gehad. Opeens veranderde die nachtmerrie met een tijdstip. Dag erna en kreeg een telefoontje van mijn oma. Kleinkind van haar zusje was overleden. Wacht even. Ik heb een nachtmerrie gehad. Opeens veranderde die nachtmerrie met een tijdstip. Dag erna kreeg een telefoontje van mijn oma. Kleinkind van haar zusje was overleden. Dat is dus je neef. Zeg ik, ja, hè? Ja, zeg ik goed, hè? Ik kon dat kindje niet. Ik was 5 jaar oud en was op tijdstip overleden dat ik doorkreeg in mijn nachtmerrie. Heb er nou ook een nachtmerrie gehad. Oh, wat schattig. Dat bedoel je met neef, hè? Neefje? Oh ja. Nou, die is bij jou. Je kon dat kindje niet. Ja, een of andere manier voelt hij zich fijn bij jou. Je krijgt ook het is een hele fijne entiteit hoor. Hij doet niks, hij zit gewoon een beetje zo te zitten. Hij vindt het gezellig bij je. Hij komt best wel eens langs. Het kan zijn dat je misschien nog een ander meisje in de buurt hebt of zo. Wat die leuk vindt om te zien. Maar hij is gewoon leuk. Ik weet niet wanneer dat gebeurd is, maar welk jaar dat gebeurd is. Volgens mij heeft hij ook zoiets van dat hij een beetje wil blijven in de leeftijd waar hij toen zat. Hè? Dat is 5 jaar, dat hij eigenlijk die leeftijd wel oké vond. En dat hij eigenlijk een beetje blijft in die leeftijd. Ja. Nou, ik ben blij dat het toch wel klopt. Ja, ik bedoel, ik krijg neef door. Ik bedoel, neefje. Nou goed, dat klopt. Hij is gewoon bij jou. En nog steeds echt als klein jongetje. Dat kan misschien een jaar geleden gebeurd zijn, maar ik krijg hem wel dat jongetje te zien. Dus hij voelt zich waarschijnlijk gewoon fijn in die leeftijdsfase van dat. 14 jaar geleden. Ja, dan zou hij nou 19 zijn. Hè? Maar toch voel ik hem als een soort 5-jarige nog. Of zo. Vreemd, want ze zeggen altijd hè, dat je waar je bent, in de hemel, laten we zeggen, dat je dan ook eigenlijk meegroeit qua leeftijd, hè? Dat zeggen ze. Maar bij hem heb ik gewoon, weet niet, hij voelt zich gewoon lekker met die 5 jaar of zo. Nou, kan. Ik bedoel, ja. Ach, dat is niet fijn. Overlijden, ja, dat zijn, en zeker zo jong, hè. Ja, nou, hij voelt als een hele fijne... Hij is, als ik het zo voel, hè, is hij eigenlijk nog de tijd dat want hij was natuurlijk al misschien vanaf jongs of echt, hij is nog maar 5 geworden.
Ik voel het als een soort van inhaalslag van die tijd. Alsof die gewoon weer nu echt 5 mag zijn of zo. Ook al is die 19, maar gewoon alsof hij gewoon lekker zo, ik blijf lekker 5. En, ik heb daar zin in. Gewoon inhaalslag. Dat krijg ik dan. Ja. En mensen is een hele lustige, nog een leuk, lief kereltje. Ik krijg nog steeds door die vibe van 5-jarige. Ook al. Dus ik denk gewoon nog even lekker bezig om lekker te chillen daar boven, zeg maar. Oké. Wat leuk dat jullie die klinieclown... een zeepbel over de kist. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Was dat gewoon een heel groot geblazen zeepbel die dan zo over die kist... Wat mooi joh, wat een mooie dingen allemaal. Ja, super. Het is toch leuk dat ze een klinieclown erbij hebben gehaald. Maar had hij volgens mij ook wel... er is iets met die klinieclown. Voor mij wel een band mee of zo. Hij vond het in ieder geval leuk. Hij vond het heel grappig. Ja, leuk. Heel leuk. Even kijken hoor, want... even kijken hoor. Even spieken, laat ik zo zeggen. Ja, oké. Ja, het is heel leuk om te zeggen, om dit allemaal te horen en zo. Want dat soort dingen heb ik nog nooit meegemaakt. Kerkdienst met klinieclowns. En dat is gewoon echt geweldig dat dat allemaal kan natuurlijk. Ik bedoel, waarom niet? Leuk. Hij vond het ook leuk hoor. Hij moest echt wel lachen eigenlijk. Oké, witte veertjes, zwarte veertjes, vlinders. Hier heb ik wel een hele uitdraai van allemaal bepaalde soorten vlinders. Maar ja, een bont zandoogje, denk ik. Ja, oké. Kleine vuurvlinder, koolwitje, ja, die komen nu wel eens tegen. Maar ja, weet je. En dan boomblauwtje, citroenvlinder. Die kom ik wel tegen. Een frisse start. Vrolijkheid, positiviteit. Doelen stellen is iets wat je graag doet. Je bent een doorzetter en door het doorzettingsvermogen bereik je vaak je gestelde doelen. Je laat een zelfverzekerd, stevig panzer zien. Vrolijk, gezellig, gaat graag nieuwe contacten aan. Een echte communicator. Ondanks jouw sterke persoonlijkheid die men van je ziet, is je gevoelsleven heel intens. Je bent hooggevoelig, fijngevoelig en pikt daarop snel iets op van anderen. Dit klopt allemaal wel, hè? Je hebt je angsten, je bent gevoelig voor wat anderen van je zeggen en vinden en daardoor geneigd om tegen je wil in soms aan te passen aan anderen. Nou, steeds minder hoor, steeds minder. Ja, leuk. Dus hebben jullie ook... Oh, ik sta stil. Mijn beeld staat stil. Oh, dat is jammer. Ik ga even kijken of ik mijn beeld weer... Meestal niet. Meestal krijg ik het beeld niet meer goed. Dat is jammer. Nou, dan doen we het gewoon even zonder beeld. Ik hoop dat jullie dat niet erg vinden. Ik heb een best wel... Nou ja, als ik maar een tikje geef aan dat ding, dan staat mijn beeld stil. Het is heel irritant. En als ik kan het namelijk niet eruit krijgen. Het is heel stom. En dan moet ik weer opnieuw weer live. En dat vind ik ook een beetje zonde. We zitten nou in een soort van flow, weet je wel. Dus dat is wel jammer. Dus ik ga het even zonder beeld doen. Gelukkig. Jullie kunnen me goed horen. Ja, dus we hebben die vlinders, we hebben die veertjes gehad, we hebben de engelen gehad. Maar, even kijken, de getallen hebben we gehad. Maar wat ook kan, is dat het via bekenden een boodschap doorkrijgt, hè? Via engelen, maar ook via bekende of onbekende mensen. Die, ja, zal een teken zijn. Ik hoop het. Laat je nog meer zien. Dus je kan ook een boodschap krijgen hè, via een onbekend iemand of of een onbekend iemand. Of via de wolken, las ik.
in de vorm van wat op dat moment belangrijk voor jou is. Ik moet zeggen, ik heb daar nooit over nagedacht. Ik heb het gisteren gevonden. Ik denk, ik ga voortaan vaker naar de wolken kijken en dan kijken zo van, engelen, als jullie een boodschap voor me hebben in de wolken, laat het me dan nu zien. Dat is hetzelfde als, even kijken, dat doe ik meestal bij anderen dat ik boodschap moet doorgeven. Oh, dat is goed. Zijn dat vegans? Zijn dat onbekende mensen? Zijn dat bekende mensen? Is dat gewoon ineens dat je als een soort alles weten dat ineens uit je mond rolt? Dat heb ik dan als ik readings doe. Dan rolt er gewoon ineens iets uit mijn mond. En dan denk ik, oké, ja. Heb jij dat ook? Mandy zegt dat er opeens een nummer komt op de radio. Dan denk je dat ze ook, ja, dat kan ook. Oh, dat heb ik nog eens erbij staan. Als mensen dit zeg maar bekijken, er zijn nog 2 mensen die meekijken. Ik weet niet wie het zijn. Dat zijn de 2 onbekenden. Maar mensen die dit live zeg maar nog gaan bekijken later. Wat zou ik nou eigenlijk zeggen? Dat op de radio. Zeker als je in de. Ja, ik kan bijvoorbeeld als je even in de shit zit of zo, weet je. Of als je echt denkt, ja, waarom gaat het nou niet zoals ik wil? En waarom gaat het niet zoals ik wil? Ongeduldig bent en zo. En zoals ik ben. Dat je ineens een nummer krijgt te horen van op de radio. En dat doet je dan aan, nou ja, in Mandy's geval aan de oma denken. Welk nummer was dat, Mandy? Ik ben gewoon benieuwd. En of je dat ook wel vaak hebt, of je dat ook wel eens hebt in een shitperiode, om je op te beuren, dat je ineens een nummer krijgt te horen, wat je ineens doet denken aan. Of een tekst krijgt te horen, vaak gaat het om die teksten. Denk ik, potverdikke me, wat is dat toch weer mooi, hè? Dat die tekst dan toevallig net, of dat nummer dan weer net op mijn pad komt. Ja, precies. Vegan zegt, afwisselend en vliegt uit mijn mond, dan denk ik ook, wat zegt nu? Ja. Nou, dat zal je waarschijnlijk echt wel weten. Ik ga het gewoon nog een keer zeggen. En misschien niet voor jou, maar voor mensen die dit filmpje nog bekijken. Dat heet alles weten. En volgens mij doe jij nog niet zoveel aan kaartlezen en zo. Maar ik heb wel het idee dat je heel veel kan. Maar ik weet niet of je het wil. Maar in ieder geval dat heet alles weten. En dat krijg je door van je hogere zelf, maar ook van je gidsen. Je hebt hele sterke gidsen. Veel, echt. Ja, ik zou haast zeggen wel een stuk of 12, joh. Ja, een stuk of 12. Gidsen, heb ik het alleen nog maar over. Ja, dus dat komt uit jouw mond, maar dat is een alles weten. Mandy, ik hoor graag welk liedje dat was, dat je dacht aan je oma, en of er nog meer liedjes waren. Even kijken, ik heb met de verjaardag van mijn moeder, en toen vroeg ik een teken of ze er was, en toen zag ik een soort vrouwelijk gezicht, maar het was gewoon wolken. Zo, dat is een power. Oh, Vegan, ja. Nou, ga er alsjeblieft mee door met je kaart lezen. Met de Lenormand neem ik aan. Maar ik krijg bij jou ook gewoon door van Lenormand, engelen, energie, engelenkaart, healing. Ik krijg bij jou gewoon veel meer door dan dat je denkt. Ik weet niet hoe oud je bent. Dire Straits, Snow Patrol. Dire Straits ken ik wel. Ja, Snow Patrol qua naam, maar eigenlijk niet echt goed qua muziek. Maar Dire Straits wel. En welk nummer was het van de Dire Straits? Als je het al wil zeggen hoor. En welk nummer was het van Snow Patrol? Want dan zoek ik dat gewoon even op. Oh, wacht, je weet het, ziet er niet. Nou, mocht je hem weten, zet het gewoon hieronder neer, zeg maar als comment. Als het filmpje is afgelopen, want ik ben gewoon hartstikke benieuwd. En ik vind het een heel mooi verhaal van Vegan over die wolk. Ja, ik ga nu ook meer op wolken letten. Via dromen, daar hadden we het al over. Als jullie nou contact wil je maken met je hoofdgids, dan kan je vragen, of met engelen of wat dan ook, of ze aan je willen verschijnen in een droom.
Of dat je gewoon gaat visualiseren dat je op een bankje zit en dat dan je hoofdgids naar je toe komt. Dat kan ook, maar je kan het ook in je droom vragen of hij of zij wil komen. Bij vegan zie ik zelfs 2 hoofdgidsen, man en een vrouw. Maar ik heb het zelf ook gevraagd ik heb nu ik had eerst een man, ik heb nu een vrouw als hoofdgids. En ik had eerst een man en ik heb gevraagd toen of ik hem mocht zien in mijn droom. En hij stond achter een kraampje, hij was een marktkoopman en hij leek een beetje een soort op Jezus type. Het was een, hoe heet het ook alweer? Syrië. Het was een man uit Syrië. En eigenlijk was ik het zelf. Ja, dat klinkt heel bizar wat ik nu ga zeggen, maar mijn eerste leven was uit Syrië en ik was een strijder, een Syrische strijder. En dat deel van mij heeft het is mijn hoofdgids geworden. Een tijdje. Dus ja. Ja, oké. Vegan is ook 35. Dus Men is voor mij ook 35. Hoorde ik dat dan goed? 35 jaar oud in ieder geval. Jij kan meer dan... Ja, volgens mij heb je nooit zo geïnteresseerd. Maar ben je nu een beetje heel zachtjes aan het interesseren voor dit soort dingen. En je kan veel meer. Maar het is eigenlijk voor jou een soort ontdekkingstocht, krijg ik door. Nu dit. Dus je hebt jezelf ook helemaal nog niet afgevraagd of je heel sterk bent of niet sterk of wat dan ook. Want het is voor jou nu een begin van een mooi nieuw begin. Ja. Nou, ik weet zeker dat jij heel... 39, oké. Oké, meiden. 39. Ik weet zeker dat jij gewoon heel veel kan gaan... je betekent al heel veel, maar je kan heel veel gaan worden. Ook nog. Ja, zie je, ik wist het gewoon. Leuk, vegan, leuk. Even kijken. Nou, ik ga het een beetje afsluiten. We zitten nu geloof ik een uur bijna. Ja. En even kijken, heb ik alles gezegd? Oh, de regenboog. Als jullie een regenboog tegenkomen, kan dat, en je hebt het idee dat het echt iets voor jou zelf betekent, dan is dat zo. Even kijken, ik ga nog even kijken of ik... knipperende lichten heb ik ook gehad. Voor mij was vegan daarover. Ik weet het niet zeker, maar die heb ik ook gehad. Ja, dat zijn altijd entiteiten die jou iets willen duidelijk maken. En dat doen ze via knipperende lichten. Maar het kan ook zijn, het is altijd goed hè. Het is altijd iets van duidelijk maken. Of het kan ook zijn dat jouw energie... je ziet het ook vaak bij bijvoorbeeld where the bleep do you know of zo. Dan zie je ook een vrouw en dan gaat die dingen ook gaan ook dingen knipperen. Maar dat is gewoon, ze is een lichtwerker. En als je een lichtwerker bent, gaan ook dingen gewoon vanzelf knipperen, weet je wel. Ja. Even kijken hoor, ik ben heel veel bezig met kaartjes nu sinds ik gestopt met de werk ben. Ja, heel tof Mandy, echt... Heel leuk, heel leuk. Ja, klopt. Mijn moeder was overleden en ik weet niet of we toen gevraagd hebben, mijn zus en ik, maar in ieder geval gingen de lichten knipperen en ze is bij mijn vader, weet je wel, echt zo geweldig. Ja, nee, klopt. Dat klopt echt helemaal. En ik wil eens laten zeggen, ik had een keer zat ik in een dip, zeg maar, en toen dacht ik van en waarom gaat het nou allemaal niet zoals ik wil? En toen zag ik ineens een vrachtwagen voorbij komen. Ik zat in mijn auto, ik zat hier gewoon thuis, maar het was op de dijk en ik zat in mijn auto en ik was geloof ik net thuisgekomen. En er kwam een vrachtwagen voorbij en ik zag zo door de Troost. Bam. Het is natuurlijk gewoon, Troost is gewoon een firmanaam. Maar het was gewoon, ik wist gewoon, dit komt goed. Dus, en ik heb nog steeds vlinders die op pennen gaan zitten en... op een medium chat pen die ik gehad heb. En die ging op de pen zitten en dacht van, spiritualiteit is weer all over, weet je. Dat zijn leuke dingen. Dus meiden, mochten jullie nog een vraag hebben of een dingetje om af te willen sluiten, dan kaarsjes. Daar ben ik als laatste heel benieuwd naar de kaarsjes. Hoe is dat gegaan? Wat voor
Even kijken, ook kaarsjes. Hoe heb je daar een teken mee gehad? Ging dat flikkeren? Of, want dat gebeurt ook, hè? Met kaarsjes. Leuk. Nou ja, mochten jullie nog een vraag hebben of een opmerking, dan hoor ik het nog graag. Want dan ga ik een beetje afsluiten. Ik vond het zo superleuk met jullie. En ik zal eens kijken waar ik het de volgende keer over kan hebben en ga hebben. Oh, dat is heel mooi. Mandy zegt, de kaarsjes, die waren natuurlijk eerst, die had je uitgeblazen of die waren uitgegaan en die waren opeens weer aan. Nou, dat is gewoon geen toeval. Ik bedoel, dat kan ook gewoon normaal gesproken niet. Wat een power zal dat geweest zijn, zeg. Super om dat allemaal te horen en ik vond het ook heel fijn dat jullie heel erg openhartig waren hier. En ja, dat is echt een wow-factor. Ja, dit is echt heel mooi. Ja, mooie tekens zijn het, hè? Ja, echt. Meiden, ik vond het super leuk. En nou, op naar de volgende keer. En ik wens jullie een super fijne dag. En degene die meekeken ook. Ik kon alleen niet zien wie het waren. En ja, absoluut. Stream beëindigen ga ik zo. En dan slaat hij volgens mij vanzelf als het goed is slaat hij dan ook alles op. En dus dat komt denk ik gewoon helemaal goed hoor. Ik ben best wel heel a-technisch. Maar vandaar dat ik ook niet meteen op die andere kom. Maar goed, maakt niet uit. Dat komt gewoon helemaal goed, want YouTube slaat het vanzelf op. Dus, en ik ga er zeker ook nog een keer best wel snel naar luisteren. Want ik wil het ook allemaal horen. En ik vind het ook heel leuk, want ja, ik bedoel, mensen die dit horen hierna nog als filmpje, ja, die zijn er ook heel blij mee. En ik wil jullie ook vragen, het kan ook aan Mandy en Vegan zelf nog zijn, maar ook aan de mensen die hebben meegekeken. Maar ook aan de mensen die, zeg maar, dit later zien. Hè? Want ik bedoel, je moet maar net kunnen om 2 uur 's middags. En dan moet je ook maar net kunnen. Maar in ieder geval wil ik ook vragen, mocht je nog vragen hebben of dingen hebben meegemaakt, schrijf het hieronder. Ik wil het graag horen, want ik vind dat altijd hele mooie verhalen. Dus ik hoor ze graag. Nou, meiden, een hele fijne dag en een hele dikke kus. En men zegt een heel mooi fijn weekend. Nou, super. En dat wens ik jullie ook. En ik ga dan hangen. En dan zie ik jullie volgende keer wel weer. En Vegan zegt dankjewel. En ook Vegan een hele dikke kus. En van Mandy. En dan, tot op naar de volgende keer. Jullie hebben allemaal leuke smileys. Zal ik eens kijken of ik ook een leuke smiley kan doen naar jullie? Ik heb dat nog nooit geopend. Nou, ik moet wel een leuke smiley hebben, jongens. Een lieve smiley wil ik. Ik wil een lieve smiley. Nou meiden, voor jullie heel veel kusjes. En tot de volgende keer. Oké, hey, doei doei.